Oost-Limburgs is een fantastische taal. Het is finale tijd voor de jaarlijkse declamatiewedstrijd van Velke Limburg hierachter in Weert. Nummer een stuk of 20, 25 kinderen van de basisscholen tegen elkaar op. Pap riep, non de Jew! In de wagen ligt de paraplu. Eerder deden ze al met een eigen plaatselijke finale, maar nu moeten ze het tegen elkaar opnemen. Wem wordt declamatiekampioen van Velke Limburg? We gaan het zien. Rome, Londen, Parijs, Berlijn, al die grote steden hebben heel zeker meer als zusteren te bieden. Wandelen in het hout, Iserbos, Dort of Tatertbos. Met al die enthousiaste schoolkinderen op de bühne komt de vraag op: wat zou Velke en de scholen verein kunnen betekenen voor de Limburgse taal? Ik denk dat de scholen heel makkelijk bij het veldje aan kunnen kloppen om eens een keer input te krijgen. En dan komen we een keer dat bekijken, bekallen. Wat kunnen we doen? Wat wil je school? En dat kunnen we erin doen. Tante Karin is net chic genoeg. Dat klinkt te plat. De naam is net deftig. Niet van Steins. Hoort je dat? Ik doe dit al voor de tweede keer. Voortaan noemt ze zich Geurtjes Caroline. Dat is veel namer en klinkt toch zo fijn. Alle kinderen zouden moeten meedoen, omdat het wel onze moedertaal is. Maar alles het er een moontje. Klinkt ontzettend gek. Ik denk wel dat ik kansen ben te winnen.